Welkom bij mijn Tweede Wereldoorlog Museum. Kom maar mee. Ik heb hier een Nederlandse soldaat staan, dat is een wielrijder. En dat is dus zeg maar een Nederlandse soldaat en die gaat ter fiets gaat die vechten. Ik heb hier rechts van me een kapitein staan. Dat is een hoge rank soldaat, een officier. Wat heb je hem voor squallen in? Ik ben vandaag naar de kamp Westerbork geweest met school. Dat was wel heel erg leuk. Het was een leerzame uitstapje. En hoe vinden die klasgenoten en leeftijdsgenoten dat? Dat weet ik niet zo goed, maar ik merk wel dat de meesten vinden het ook wel saai. En hoe zou het kunnen dat een jongen van 14, nou namelijk, dit al je wossen nieuwsgierig vindt en die leeftijdsgenoten net? Wat is dat? Dat weet ik niet zo goed. Ik denk dat het zit er toch gewoon in me. Dat ik die dingen zo interessant vind en ik heb veel films gezien over de oorlog. En het fascineert me echt heel veel. Dus, en dat hebben anderen minder. Maar ja, je houdt het wel over een hele vervelende tijd. Ja, dat klopt. Het is wel een heftige tijd geweest en daar ben ik me ook wel heel erg bewust van. Maar ik vind het ook heel interessant omdat het toch voor hele erge dingen zijn gebeurd. En daar is veel over te leren. Dit is het persoonsbewijs van mijn overgrootvader. Die zat in het Nederlands leger tijdens de Tweede Wereldoorlog, 1940. En het is ook een foto van hem. Hij komt uit Leeuwarden. En mijn vader ging op bezoek bij mijn opa en die had nog in de schuur nog wat leuks liggen voor mij. En toen liepen we naar de schuur en toen deed hij een kistje open en zat het persoonsbewijs erin. Dat vond ik wel heel bijzonder, want dat is echt uniek. Daar is ook maar één van. Daar heeft ik al een trekker aan in het museum hingen. Wat is die plan? Ik vind het leuk om met de trekker ervoor naar bijvoorbeeld school toe te rijden. Met de keten achter. En dan aan kinderen laten zien spullen uit de oorlog en te vertellen over de oorlog. Wat heeft de ontmoet geleerd van de Tweede Wereldoorlog? Dat iedereen moet gewoon met respectvol met elkaar omgaan. Want in de Tweede Wereldoorlog werden bijvoorbeeld Joden echt heel erg gehaat. En dat is natuurlijk niet normaal en dat moet nooit weer gebeuren. En daarom moeten we gewoon goed met elkaar omgaan.